Sound Illusion. Welkom terug. Hier achter, ik ben in de winkel van Sound Illusion. Nergens anders kan je deze speakers vinden. Barrio! Met de complimenten van 22 nog steeds en aan mijn voet heb ik nog steeds balance wheels die je kan kopen bij iTrends aan de Fransjepanenstraat. Het volgende dat je gaat zien, je weet toch, wat als je ergens op het eiland bent en die gasten je niet verstaan. Je zou weten, op Curaçao verstaan ze papiament en geen Sranatongo. Maar wij verstaan wel Sranatongo. Wat als ik gewoon naar iemand stap en ik gewoon een conversatie begin in de Sranatongo. De man heeft verstaan me, maar onnoedrapen en also verstaan me wel. Hoe harwan kikt op de man. Laten we kijken hoe het is gegaan. Ai, fuck bro. Ego toch? Oké. Niet te zeggen ba? Begrijp je niet? No play leki na verstaan meer bro. Isap takin pa mi toch? Ik versta je niet. No, no play bro. Minusap say put tapi wiri. If na black soy of sama extra blaka, no play. Isap takin pa mi. Payo? Ja, in pa mi isabi. Dus isap iteseng ba? Dus bingi mamoni no. Dus na. En mi wan SRD hier. SRD no. Mi tegi takin tao so to. Wacht. Mi tegi takin tao so to. Wat zei je daar straat? Je wan play na sap mi no. You want play na sap me no? No, you never stand samitaki. I speak English, I don't speak. You never stand samitaki. Ik kon teja na corso kupo play kuna sap me. No. No make grapje bro. Bigi give my telephone. My telephone? Ja, bigi give me. No, why should I give you my telephone? Wat je bedoelt? Man, je strip na biri na no iemand temi dat me no take telephone. I don't Hey bro, no make grapje. I don't understand anything you say. I speak English. No, you want play no verstaan. You want play no verstaan? Ano ko play no ekto manja era. Mina fayaman fusranang. I don't understand you. Huh? I don't understand you. Oh, maar minas fayaman fusranang. I don't praat. I begrijp je niet. Je begrijpt me? No ko player. You nasranang man toch? You go to Go TV nasranang man. I don't. Mina you make aspraak takubo meet drape. Saya tuja. I don't understand. No ko play laki na verstaan me no wole. Ang suma ya app. Ine wan tegi mina suma. Ipot code ga telephone. Mga you tak na Facebook. Mga you tak na Facebook. Na no me ja. They want do leki na sap me? What? You want do leki na sap me? What? What do you call? Zij don't know as my begrijp me na contradiction. Dat maakt me na zoeken een vrouw voor mij taal. Moeilijk. Toch aan moeilijk. Om je tegen dat je taal oso. Toch ida strati. Dan luku de su. Luku de su na sa eko strati. Stop apa kuna. Stop apa kuna. We tak ito. No papa. No ko play leki ne verstaan me. Stop apa kuku taki. Poco? Ja, stop apa kuku taki. Okay. Oké, goed. Dan luku do. Alexander Betty, toch? Dan micha Rasma is there, go naar een hotel. Dan ben je naar Pondou Pretty, dus dat meteen toch. Dus no de. Nou, atoso men suku pa atoso de. Je la pa atoso de. Huh? Tiki me no pa atoso de na. Kita apa? No te comprei. No play leki ne verstaan me man. No play leki no verstaan me. No play English, English. No ko play no asa ni manja, no a corso man. You know asa na man toch? No, não te comprei English. Wat van jij smers toch puf? Je poepoe ja no? Papa, ami? Je poepoe ja? Sim. Sei je puf ja. We tak het ook. Papia. Hey, mo guerra, je poepoe ja smers toch poe. Je smers toch poe. No. Go prank contra as mama.